Ik weet nergens niks van, dus helaas. Ik heb het niet gehoord en ik woon nog wel in België. Nou, dat is toch heel erg. Ja. Ik sta hier net over de grens bij Bladel. En in dit gebied, in de kleilagen onder mijn voeten, daar wil de Belgische overheid zwaar radioactief afval op gaan slaan. Het gebied dat ze daarvoor bedacht hebben loopt van Essen, dat is die kant op, tot Lommel, die kant op. Pal onder de Nederlandse grens. Deze zomer kwamen de plannen naar buiten. De gemeentes Bladel, Eersel, Oorschot, Bergrijk en Reuzeldermierde hebben sindsdien de handen ineengeslagen. Wethouder Joan Veldhuizen van Bladel coördineert het verzet. Nou, we zijn ermee begonnen in eerste instantie om nou eens te horen wat de stand van zaak is. Want we hadden eigenlijk ook een gebrek aan informatie, omdat de Belgische overheid ons en ook de provincie eigenlijk niet geïnformeerd heeft van deze plannen. Dus daar zijn we mee begonnen. Toen we wisten van wat het plan inhield, namelijk het hoogradioactief afval opslaan in de Kempische klei, toen gingen we ons ernstige zorgen maken. Nee. Niks van gehoord? Nee, echt niet. Nee. En als u het zo hoort, wat denkt u dan? Dan denk ik dat ze verkeerd bezig zijn. Ja, ik woon in Lommel. Ja. Het is mij niet bekend, sorry. Wij hier hebben zo wat op straat gevraagd, maar het interesseert de mensen eigenlijk niet. Of ze weten het zelfs niet. Nee, toch is er wel heel veel publiciteit aangegeven hier door de lokale pers. Maar misschien vinden mensen het toch niet zo'n heel erg interessant onderwerp. Ja, daar kan ik eigenlijk niet zo heel goed over oordelen. De vijf gemeentes zijn niet de enige die zich zorgen maken. Ook bijvoorbeeld Greenpeace heeft zich sterk tegen de plannen gekeerd. Onlangs organiseerde de milieuorganisatie twee bijeenkomsten over de kernopslag. Eén in Tilburg en één in Turnhout. Terecht, zegt de wethouder, want de gevolgen van een ongeluk zijn nauwelijks te overzien. Nou ja, dat hebben we in Tsjernobyl gezien, hè, wat dan de gevolgen kunnen zijn. Radioactieve straling, dat kan gewoon ziekte en de dood tot gevolg hebben. Er zijn mij niet zoveel, laat ik zo zeggen. Ik ben er altijd van om ook te denken over de generaties die na ons komen. En daar is het grootste gevaar voor. De vijf gemeentes willen dolgraag hun bezwaren kenbaar maken bij de Belgen. Eén probleem, België heeft al maanden geen regering en de onderhandelingen zitten muurvast.